Vijf afgestudeerden van de Nola Hatterman Art Academy hebben gisteren een expositie gehouden. De expo is gehouden in de hal aan de Grote Combiweg. Het gaat om kunstwerken van Anwar Kodan, Monique Getrouw, Julia Fum Kim, Ivona Smoktunovic en Melden Sarakoglu. Ze hebben 4 jaren praktische begeleiding gehad van Surinaamse kunstenaars. Maar ze studeerden af met een eigen kunstwerk, vertelt coördinator Sunil Puljan. Studenten die gedurende 4 jaren de mogelijkheid hebben gehad om onder begeleiding van kunstenaars vanuit Suriname die momenteel ook verbonden zijn aan de academie om de lessen te verzorgen. Waarbij momenteel dus 5 kunstenaars die de lessen daar hebben gevolgd gedurende 3 schooljaren. Bevorderd tot de 4e leerjaar en in de 4e leerjaar is het namelijk zo dat je dan zou moeten gaan specialiseren. En elk persoon, elk individu heeft een eigen weg die ze proberen te banen. En datgene wat ze eigenlijk gedaan hebben, ziet u dus nu dat in de hal gepresenteerd is. Afgestudeerde Julia Fum Kim vertelt wat haar als kunstenaar boeit. Dit zijn de landschappen van mijn leven. Mijn thema is de landschappen van mijn leven. En in die schilderijen geef ik herinneringen. Het zijn opgeladen herinneringen aan plaatsen, personen en momenten die voor mij van betekenis zijn geweest. En het zijn meer gevoelens die ik wil weergeven dan dat ik precies de werkelijkheid wil uitbeelden. Het gaat voor mij is het belangrijk dat ik mijn gevoel kan weergeven in mijn schilderijen. Kunstenares Julia Fum Kim, die gisteren samen met 4 anderen is afgestudeerd van de Nola Hatterman Art Academy.